Karel en Betty, goedemiddag en welkom. Dankjewel. Goedemiddag. Ja, 20 jaar ben je begonnen met deze locatie. Ja, hoe kwam je hem er zo bij om daarmee te beginnen? Dan zoek maar even naar Karel. Oké. Ja, nou in die tijd wennen we nog in Amsterdam beide. En ik werk bij een wijnverzending in Amsterdam. Waarmee mijn beheining, daar heb ik een hier stolf werken in totaal. En Betty die had de kunstacademie in. En die werkt op school in het reguliere onderwijs wel. En je gaat wel cursussen op oren plakken. En wij dachten nou ja, wat er in de zwarige dien wordt, qua dijbesteding, dat zouden wij eigenlijk wel volle beter kennen. Voor het budget wat er vast zit, zeg maar. En doe op een gegeven moment, de energie wie er kennelijk voor. En we hebben een heel soort oorzacht in het noorden van Nederland voor een geschikte locatie. En uiteindelijk zeggen we dus dat pand in Droegam is een oud schoolgebouw. En dat is ideaal voor dijbesteding. Ja. En we zijn eigenlijk vanaf nul begonnen, zeg maar. En ja, zij is het groeid. En ja, waar nou mensen die bijna vanaf het begin ik al bij is binnen. Dus dat, ja. Je bent met elkaar arbeiden. Nou ja, dat is wel steeds inderdaad. Ja. En dat is op zich hartstikke mooi voor zelfs. Hè. Maar ik ren nou, ik zit pensioenleeftijd aan. Dus dan weet ik hartstikke om voor een opvolger te zieken. Ja. En Betty, ja, daar kwamen ze dus, ja, de kunstacademie herstien. Dus dat wist docent, juf, wat die. Ja, ik was eigenlijk op de kunstacademie opgeleid als beeldhouwer. Ja. En toen heb ik een aantal jaren als beeldhouwer, kunstenaar gewerkt. En op een gegeven moment dacht ik, lesgeven vind ik ook heel erg leuk. En om ook wat inkomen te hebben, ben ik lerarenopleiding gaan doen. En toen heb ik mijn eerste gratis lerarendiploma gehaald voor handvaardigheid en andere beeldende vakken, kunstgeschiedenis. En toen kwam Kareltje en die zei van, ik heb een plan. Ja, wij kennen elkaar al. Toen kenden we elkaar al. Ja. En ik heb op scholen gewerkt en dat beviel me niet zo goed. En op cursussen beviel me heel erg goed. Ja. Hey Karel, dus hij kreeg van, wij toch dat wat beter konden. Hoe koest dat beter dan het bestaande wat er toen al wie? Ja, ik denk, uw idee wie door van, wij willen gewoon iets heel persoonlijks van mij zien. Dus we hebben altijd een hele goede band, want de meesten niet bij ons werken, maar ik met hun familie, de achterban steeds maar. En wij zijn er een prot altijd op Utrecht. En dus er is zo'n prot te bezinnen en te beleven. Ik op kunstgebied, we hier zelf een bus. En ik wil auto's. En dan gaan we erop uit om van alles gewoon te bezinnen, om inspiratie op te doen. En ik denk dat wel de grootste drijfveer weer. Dat we het echt dichter bij de mensen zelf brengen wonen. Ja, wat misschien ook belangrijk was, dat Karel werkte voor grote instelling in Amsterdam en omstreken. En dat je merkt dat er heel veel budget wat staat voor de zorg voor deze mensen gaat naar de overhead. En we dachten, als je het zelf doet, dan heb je al die lagen niet in je organisatie. En dus als iemand iets vraagt, kun je meteen ja of nee zeggen. En je hoeft niet alle lagen van management boven je te dragen. Nee, want die hebben hier natuurlijk heel klein scala. Want hij vanaf het begin bezig, of dwanen bij het meisje van kunst, of hem eerst echt nog wat meer, zeg maar in de traditionele dagbestedingsdingen dienen, of altijd met kunst bezig was? Ja, maar kunst begint ermee, wat misschien wel veel dagbestedingen ook doen, vooral met slecht weer, tekenen en schilderen. En dus dat is het allereerste, dan heet het helemaal geen kunst. Alleen als wij het maar zien. Ja. Dus een soort origineel handschrift wat je probeert zichtbaarder te maken. En die kunst die maakt hem nog steeds. En dat hem dus dingen in al die jaren. Ja. Was er wel beeldhouden, schilderen, tekenen, alle vormen? Ja, we begonnen met tekenen en schilderen en keramiek. Okay. Dus ik ben vanuit beeldhouden heb een keuze gemaakt voor keramiek. Omdat ik dacht, mensen met een beperking
klei is voor iedereen toegankelijk. En ook met weinig techniek kun je fantastisch mooie dingen maken. En voor andere beeldhouwtechniek heb je meer techniek nodig. Is er meer gevaar met gereedschap en meer gedoe. En hoeveel mensen jou in bijbesteding, Karel? Nou, we hebben op het moment 18 deelnemers en ik een stagiaire. Dus ja, dat fluctueert. Soms is het wat meer, soms wat minder. Maar gemiddeld hebben we steeds maar 14 mensen op een En daar doe je hem dan maar z'n draaien. Dus nou, nee. De werken bij u zien in totaal 4 kunstenaars. En dus 4 mensen die het echt al de academie die hebben. Ja. En dat er al rond hebben. En ik zelfstandig als kunstenaar werken hebben. En die werk ik een verschillend aantal uren in de week. Maar dat is wat personeel die het draagt. Dat er een hoge kwaliteit van werk maken wordt. Hè? Want we hebben nou bijvoorbeeld, is er een expositie in het Prinsessenhof. Daar is werk te zien van een van uw mensen. Die is helaas stoorn, verleden hier. Maar dat is wel heel uitzonderlijk wat hij koers. Zowel mijn tekening als mijn keramiek. En we hebben dit hier een paar exposities rond in de eerste in Zeist en ik in het Cobra Museum in Amstelveen. En nou, daar gaan we dan met de hele club heen om te zien. En ja, de mensen zijn daar vanzelf grutskop. Ja, snap ik. En ja, wij vertel ik. Maar en dat is wat worst. Dus wel dat mensen denken van ja, goed, ik ken wat. Ja. Want dat is wat een soort van iets mensen vaak die jaren kregen houden van nou, doe maar rustig aan, let mij maar even. Weet ja. Wel? En want dan gaat het sneller. Want de reden dat je hem wint, je wil een stopje en je ziet je opvolgers, want daar komt het eigenlijk op deel. Klopt, ja. En hoe wil je hem dat hebben? Ja, je zit nou eerder, dus maar hoe ja, je dat nou bekend hier Ron Jan, dat is natuurlijk wel een onderdeel. We hadden heel lang uit wel wat onder de radar houden. En dus we wel een paar mensen die het op een hechte wien, maar net heel volle. En we zijn nog meer naar Boetenta treden. En dat vind ik heel fijn dat je hem er aandacht aan besteden willen. Maar ja, we zien hier mensen, bijvoorbeeld een stel, die het wel echt passie hebben. Hè? Die dus heel graag mij uw mensen werken willen, maar die in ieder geval ik het respect hebben voor de kunst. Dat hoeven zelf geen kunstenaars te wijzen, want die binnen nog wel in, die blijven ik, die werk je om dat op peil te houden. Maar er zijn sommige mensen die het zelf ik mij werkje willen en nou ja, de schouders eronder. Ja. Helemaal mensen die belangstelling toont, hè, of nog net? Ja, zeker wel. Toch wel? Ja, we hebben wel gesprekken gehad met mensen, maar dan merk je dus vaak dat ze denken van nou, dat kunnen we er nog wel bij doen. Weet je wel? Dan worden we grutter en dan hebben we dat erbij. En zo, dat is net wat wij zien. Dat wil je hem net. Nee, wij willen mensen hebben die dit doen en net wat oors. Nee, de kleinschaligheid moet behouden worden. Dat klopt. Maar mensen met wel heel betrokken zijn bij je doelgroep. En ze hoeven beslist net per se een keuzeopleiding te hebben, want die hem wil. Ja. Maar iemand die wel affiniteit heeft met deze doelgroep. Zeker. Ja, en ergens ook zin hebben in het eigen bedrijf. Dus dat je zelf je beslissingen kan nemen. Dat je dat ook fijn vindt. Dus die soort eigenwijsheid. Meestal kun je hem gewoon bellen. Om te zeggen van Karel, Betty, kunnen we eens even praten? Ja, dat kan. Zeker. Ja, we nemen altijd op. Dus tenzij ik de telefoon thuis had. Maar Karel meestal is ja. En Betty, ik wil je bedanken. En ja, een soort succes wees bij het zieken van goede opvolgers. Want dat is wat je hem graag wil. Ja, zeker.